Schuttersbond Juliana bestaat uit verenigingen uit Noord- en Midden-Limburg. Elk van die schutterijen bestaat uit gepassioneerde leden waar het schuttersbloed door de aderen struimt. Wij zien die personen. We maken kennis met ze in het schuttersleven. Vandaag zien we in Amerika bij Veerle van Zadelhof. Mijn naam is Veerle van Zadelhof. Ik ben 26 jaar en ondertussen 21 jaar lid van schutterij Sint-Lucia-Horst. Nou, als papa en mam zitten eigenlijk al jaren bij de schutterij. En ik ben er eigenlijk goed mee opgegroeid, ik weet niet beter. Als we bordjes dragen, toen de tijd was een beetje op de leeftijd om een andere positie te krijgen. Tegen die tijd was ik eigenlijk 4 jaar oud en eigenlijk nog iets te jong voor bordjes te dragen. Toch zodoende een bordje om de nek gekregen en toen liep ik gewoon. Ik had ook vrij weinig andere keus, maar ik vond het ook leuk om te doen. Ja, je loopt voorop voor de schutterij, hè? Dus je ziet als eerste het gezicht van de schutterij eigenlijk als je met het bordje loopt. En zo ben ik begonnen. Vanuit toen ben ik tamboer geworden omdat ik te oud werd. Toen moest ik het stokje overgeven aan mijn zusje. En tamboer geworden heb ik een aantal jaren gedaan en ik ben nu sinds 2 jaar markttenster. Het is wel even wennen. Vorig jaar op de OLS zien we voor het eerste keer opgegaan. Of ja, hun gingen al vaker op, maar ik ben voor de eerste keer mij opgegaan. En ik vond het zo spannend dat ik een borreltje moest inschenken, maar de drank ging er aan alle kanten uit. Dus het is wel goed gekomen. Geen prijs, maar wel goed gekomen. Het gaat zich voornamelijk om de samenhorigheid en de gezelligheid. Sinds 2 jaar, als ik het goed zeg, begeleid ik het jeugdschieten binnen onze bond. Sinds dit jaar hebben we die mooie schildjes ook gekregen. We doen dat nu momenteel met 4 personen en dan proberen we eigenlijk alle kinderen binnen de bond in ieder geval een onderlinge wedstrijd te geven. Vroeger hadden we dat niet. Toen ik 14 was, is pas eigenlijk de eerste schietwedstrijd voor de jeugd naar voren toegekomen. Toen ben ik ook voor de allereerste jaar meteen bond jeugdkampioen geworden. En dat is tot op heden nou gelukkig door iemand opgebracht en opgezet. Dus dat wordt nou elk jaar toch voor de jeugd neergezet. Nou is het zo dat we het helaas maar met 4 personen moeten dragen. Maar dat maakt het niet minder leuk voor de jeugd. En ik heb een hele leuke jeugdgroep op de bondsfeesten. Altijd dezelfde gezichten. En die dan ook al als we aankomen lopen gewoon al kijken van hé, dat is het meisje dat straks met ons gaat schieten. Dus dat zie je wel al hele leuke dingen om mee te maken als je dat zo huurt. Nou, we hebben nu momenteel alleen op bondsfeesten als wedstrijd. Dan doen ze 2 keer 3 punten schieten. En als ze die eraf hebben en meerdere personen hebben die eraf, dan gaan die eigenlijk ook gewoon kavelen zoals we dat met de grote doen. Het enige wat anders is dat zij persoonlijk schieten en niet gezamenlijk. Dus zij schieten gewoon voor hun eigen. Omdat ja, zoveel jeugd is er niet dat je echt 3-tallen of 6-tallen kunt gaan maken per schutterij. Nee. En we hebben het ook bewust opgedeeld in categorieën. Dus we hebben een jongere categorie, een middengroep en een oudere. Zodat het wel een beetje eerlijk verdeeld blijft. Netjes, die was er volop. Volgende. Ik ben er zelf vroeger mee begonnen. Vond ik toen al leuk, altijd met de buks van de spap. En dat zien we zo eigenlijk door de jaren verder gaan uitbreiden. En nou blijven we er nog steeds mee schieten. En de buks die deed het nog steeds en die werd nog elk jaar gebruikt. Zowel voor de jeugd, maar ook voor onszelf in de wintercompetitie. Mijn hoogtepunt? Nou, ik denk dat ik vorig jaar voornamelijk echt een goed seizoen heb gehad. Toen ben ik clubkampioen geworden hier en tweede kampioen van de bond. Dus dat vind ik wel een hele mooie prestatie. Toen ik 14 was, ik denk jeugdkampioen van de bond, ook wel een hele mooie prestatie. Dat speelt ook wel een hele mooie rol erbij. Maar ik vind het vooral heel erg mooi hoe ik de jeugd bij elkaar kreeg voor het schieten. Dat zijn mooie momenten
vooral de momenten wanneer ze al, als je klaar stopt met de buks, dat ze eigenlijk van alle kanten aankomen rennen van, oh, kunnen we zo meteen schieten? Ja, dat is het leukste. En dit was de serie Schuttersleven. De afgelopen uitzendingen gingen we op bezoek bij mensen waar het schuttersbloed door de aderen struimt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.